Het vuur begon in deze squarre. Daar is dan ook net een soort meer van hoor. Van het achterliggende autobedrijf gelukkig wel, maar dat liep er vannacht heel los. De brandwacht drukte daarom maar machtig uit om slimmer te voorkomen. De gebouwen eromheen staan er heel dicht op, een bedrijfsverzamelgebouw. En je kan ik wel zien, de beplating, alles is al aanstraald. En de ramen binnen al sprongen bij de garage. Dus het wie even een groot alarm? Dat wie even een groot alarm. 20 brandwachtmannen waren inzet om het vuur te bestrijden. Die konden het zien gaan dat het oersloeg naar onder andere dit autobedrijf. En dat is maar goed ook. Wij hebben achter in de loods een 100 winterbanden lezen. Ja, dat is alle rubber en als dat brandt, dan heeft het wel even tjuster worden in het veen. Dus je mag hem wel even knipt vannacht? Ik heb een korte nacht gehad en ik kan net slippen. Wel binnen de ruiten doorsteken en is er binnen wat reken en wetterskeer. De Veenster brandwacht gebruikte voor het eerst een verharren naaie blusmethode, DLS. Dat staat voor druk, lucht, schuim. Dat smoort het vuur voor ten dagelijks. Dat komt dat zorgt ervoor direct de aanstraling van de warmte heel snel opgenomen wordt. Dat gaat sneller dan bij wetter. Als we met wetter bezig zijn, dan is ongeveer 80% van het wetter wat we gebruiken, komt eigenlijk net op de brand terecht en is net effectief. En bij skom is eigenlijk 94% van het skom komt op plak wat wezen moet. En je zorgt dat het deel komt. En daardoor is het heel effectief. In kwarten gaat het korps van Heerenveen heel dal over op deze methode. Hoe de oorzaak van de bron van vannacht is nog niet bekend.